We staan hier in het voormalige gemeentehuis van Aardenburg. Een van de 9 locaties die het Kunstenfestival Aardenburg, de eerste editie daarvan, in gebruik heeft genomen om daar prachtige kunst te laten zien. Dat doen we 2 maanden lang deze zomer. We zijn begonnen begin juli en het festival gaat nog duren tot 10 september. In deze zaal bijvoorbeeld ziet u fantastische beelden staan van Eveline van Duyl. Die heeft allerlei filosofen op haar manier weten te treffen. Maar zo zijn er nog tal van andere plekken waar je fantastische kunst kan gaan zien. Met die kunst willen we eigenlijk mensen naar Aardenburg trekken. Om mensen te laten zien dat Aardenburg een fantastische plek is om te zijn. Maar ook om de Aardenburgers te laten zien dat ze best trots mogen zijn op hun stadje. Voor de Aardenburgers zelf en voor de mensen die hier op vakantie zijn en misschien niet direct geïnteresseerd zijn in kunst, maar die we toch wel in contact willen brengen met die kunst, hebben we ook nog een randprogramma waarin straattheater een plek krijgt. Alles met al denk ik dat het de moeite waard is om u uit te nodigen om in ieder geval voor 10 september nog een keer naar Aardenburg te komen. Dat is alleszins de moeite waard. U bent van harte welkom en de horeca ziet u ook graag komen. We staan nu voor de Sint-Baafskerk, een prachtig voorbeeld van Schildergotiek, kerk van meer dan 1000 jaar oud. En dit jaar het decor voor het werk van Jan Fabre. We zijn ongelooflijk blij dat we zover zijn gekomen dat we het werk van Jan Fabre in deze kerk mogen tentoonstellen. Er zijn heel veel mensen geweest die speciaal voor hem naar de Hermitage in Sint-Petersburg zijn afgereisd. Enige tijd geleden heeft Jan Fabre ook in het Kröller-Müller mogen exposeren. Daar zijn ook ongelooflijk veel mensen op afgekomen. Jan Fabre is ook in Venetië aanwezig op de Biennale. En het is natuurlijk prachtig dat we als Aardenburg nu in het rijtje van de Hermitage Sint-Petersburg, Kröller-Müller, de Biennale in Venetië, dat we ons in dat rijtje mogen scharen. Ik heb al gezegd, Jan Fabre is de centrale kunstenaar in het festival. Samen met Jan Fabre en de andere locaties hebben we natuurlijk iets neergezet hier wat tot nu toe al veel mensen getrokken heeft. Maar we nodigen iedereen uit om tot 10 september hier naartoe te komen. Want het is toch wel iets eenmaligs wat hier in Aardenburg te zien is.